In het kader van de handhaving van de COVID-19 maatregelen heeft de politie gisteravond weer controles uitgevoerd op de strategische plekken. Weer is gebleken dat bepaalde burgers het niet zo nauw nemen met de maatregelen. Zo komen mensen na 8 uur 's avonds bij elkaar voor vertier zonder rekening te houden met de avondklok of de andere COVID-19 maatregelen. De politie heeft gisteren een aantal dronken personen overgebracht naar de politieacademie. Anderen wagen het gewoon om zich na 8 uur 's avonds over straat te begeven. Zowel mannen, vrouwen als kinderen moesten gisteren de nacht doorbrengen op de politieacademie. Er was ook een aantal Cubanen en Brazilianen die de lockdownmaatregelen hebben overtreden. Behalve dat de overtreders overgebracht worden naar de politieacademie om daar te blijven tot 5 uur in de ochtend, krijgen ze nu ook een boete. De boetelijst is bij presidentieel besluit bepaald.